Hey en welkom weer bij mijn zondag video over alcohol. Vandaag zei iemand in mijn coachingprogramma tegen mij, weet je, ik heb nu het gevoel, en zij is nou ja, zo'n beetje 43 dagen onderweg, ik heb het gevoel dat alcohol mij de zwakste versie van mezelf gaf. En eigenlijk is dit voor een drinker een heel raar iets, want zolang je van alcohol geniet, en of je dat nou iedere dag met 2 glazen doet, of 2 keer in de week met 6 glazen per keer, of whatever it is, heb je dat helemaal niet zo in de gaten. Want je denkt vaak dat alcohol juist hetgeen is wat zo'n avond leuk maakt. Wat het gezellig maakt met je vrienden. Dat je juist die verdoving wil op die vrijdagavond nadat je een lange week hebt gewerkt. Dat je die kater voor lief neemt. Dat je je afspraken de ochtend erna afzegt. Omdat je weet dat het die avond ervoor toch misgaat. Dat je het normaal vindt dat je altijd iemand moet zoeken die naar huis kan rijden. Ga maar door. Alcohol is zo'n vast onderdeel van je leven en is zo vast in je patroon dat je je niet kunt voorstellen dat wanneer je dat element eruit zou halen, dat het leven nog leuk is. En dat is het interessante wanneer je tijdelijk of langer alcoholvrij bent, dat je er ineens achter komt van jeetje, ik ben mentaal veel scherper, ik ben sterker, ik voel me fitter, ik heb veel meer zin om te bewegen. Ik krijg die kinderlijke energie, die zin om leuke dingen te doen, om nieuwe dingen te ondernemen, weer terug. En ik merk bij heel veel mensen die ik begeleid heb, die nu bijvoorbeeld 1,5 jaar alcoholvrij zijn, dat ze zeggen, het blijft zich als een soort accordeon ontvouwen, hoe heftig dat ook mag klinken. Of dat je denkt, jeetje, wat een onzin en zo heftig is het toch allemaal niet. Het lijkt wel, wat ik ook pas geleden in een interview zei, dat je het leven in HD gaat ervaren. Dat je veel sterker bent in confrontaties, in het omgaan met je emoties, dat je veel meer dingen durft. Zoals een van mijn ontwijnde coaches pas geleden zei, alles wat ik dacht weg te drinken, werd opgelost toen ik ermee stopte. Dat is weer een goede nadenker voor vandaag. Tot volgende week.